Welkom lieve mensen bij weer een nieuwe aflevering van Scheldemondig. Mijn naam is Riksta de Bode en vanavond heb ik een hele bijzondere gast in mijn studio. Ze was een van de belangrijkste redenen waarom wij 12 jaar geleden onze zoon aanmelden op basisschool de Berenburgt. Ze heeft een grote voorliefde, net als ik, voor onderwijs en kinderen. En ze heeft een liefde voor muziek, waar ik het vandaag met haar over ga hebben. Angela Erkelens, welkom in de studio. Dankjewel, Riksta. Fijn dat ik er mag zijn. Ja, nou superleuk dat je dit wilt doen. We waren al heel lang van plan dit interview. Ja. En ik heb nog een klein beetje last van de stem, want griep heeft ook hier mij geraakt. Maar goed, dat gebeurt en dat maakt allemaal niet uit. Dus we gaan gewoon kijken wat er gebeurt. Ja. Dus mijn eerste vraag aan jou is eigenlijk, vertel eens even, hoe ben jij zo het onderwijs ingerold? Ja, dat had ik eigenlijk als kind altijd al. Ik dacht, ik wil iets met kinderen doen. En nou, dan kun je ook denken aan kraamhulp of iets in de verpleging of verzorgingssfeer of in een ziekenhuis. En toen dacht ik toch, onderwijs is dan wel het beste wat bij me past. En dan kan je kinderen meenemen in hun ontwikkeling. Sowieso voor een jaar. Dan heb je ze een jaar en dan gaan ze naar de volgende groep. Soms zelfs 2 jaar als je veel geluk hebt. En toen dacht ik, dat wil ik. Dat voel ik. En daar ben ik dan op het duur voor gegaan. En toen ben ik hier. Ik ben hier al geboren. Getogen. Echt een Oostburgse ben je toch? Echt een Oostburgse, ja. En toen heb ik de opleiding gedaan. En toen ben ik uiteindelijk ook wel weer gewoon terug hier in Oostburg bij mijn oude basisschool voor de klas komen te staan. Oh, je hebt zelf ook op de Berenburg gezeten? Oh, leuk. Ja, en de collega die er nu nog werkt, dat is dan ook mijn meester nog geweest vroeger. Dus voor mij heeft het een hele speciale band om hier dan ook wel weer terug te zijn. Ja, dat snap ik. Ja. En op een gegeven moment, en je hebt altijd ook een voorliefde gehad voor muziek? Of is dat zo gegroeid? Of kun je het zo zeggen? Een beetje met de paplepel ingegoten. Mijn ouders die zaten allebei bij de muziekvereniging, maakten allebei muziek. Wel allebei slagwerk. Mijn vader heeft een snare drum, een trommel. En mijn moeder deed dan lira. Later is dat dan marchingbel geworden. En ja, dan ga je als klein kind mee. Wat is een lira? Even voor een lira is een instrument, een slaginstrument met allemaal metalen staafjes. Ja. En die hou je dan rechtop vast. Ja. En die kan je dan met een stok zo bespelen. Ah, oké. Ja, en later is het een marchingbel geworden. En dan leg je het hele klokkenspel leg je dan plat neer. En dan, maar daar zitten dus dan geen buizen onder. Dus de staafjes zelf maken eigenlijk de muziek en geven de klank. Dus je bent eigenlijk al vanaf dat je heel klein was, ben je al opgegroeid met muziek en met nou ja. Ja, met het gevoel en meegaan met optochten. Dus dan was ik geloof ik 8, denk ik. Toen ik ook zelf bij de muziekvereniging mee ging spelen. En daarvoor heb je de algemene muzikale vorming. Die heb ik ook gedaan. En dan ga je naar de Zeeuwse muziekschool. En die heb ik dan in totaal, volgens mij, is dat 9 jaar gevolgd. En dan heb ik je hoogste diploma gehaald. En dat is dan D. En dan ben je vakdocent muziek voor het basisonderwijs. Nou, dan zou je met dat diploma kun je dan naar het conservatorium als je dat zou willen. En dat wilde ik dan toch niet uiteindelijk. Want ik dacht, dan ga je van je hobby van muziek maken, echt je werk maken. Ja. En dat wilde ik dan toch genoeg koesteren om het mijn hobby te laten. Ja, snap ik. Dus dus ik ben dan voor de klas gegaan als werk. Ja, wat leuk. En gelukkig, want dan kon je lekker hier in Oostburg eigenlijk binnen het werk wat je al deed nog meer van betekenis zijn door het muziekonderwijs verdieping te geven. Ja, want het viel me wel meteen op, maar dat was eigenlijk al toen ik zelf op de basisschool als kind zat, zeg maar. Toen dacht ik al heel snel van, heel veel leerkrachten vinden het superleuk. En willen het ook echt heel graag, maar het is ook wel iets wat je toch moet leren. Want je kan even naar een notenschrift kijken, maar je moet het ook leren van wat betekenen de noten allemaal. Ja. En dan merkte ik dat toen al van, leerkrachten vinden dat toch ook wel lastig. En dan in de PABO, dan leer je voor
voor leerkracht te worden, zag ik het ook weer terugkomen. Dat heel veel mensen dat echt heel moeilijk vinden. Ja. En ja, dan dacht ik, ja, dat wil ik dan toch echt meenemen in mijn onderwijs. En ja, dat begint dan bij kleuters ook. Want ik heb heel lang kleuters gedaan. Ja. Begint dat gewoon super vrolijk en super klein. En dan heb je, het is niet alleen een liedje zingen. Het is ook luisteren naar een liedje. Over wie gaat het? Of, en dan kan je het over de betekenis hebben en over de vorm van het liedje. Ja. En zo bouw je dat helemaal op naar groep 8, zeg maar. En dan zouden ze al wat noten kunnen lezen. Ja. Maar het is echt een vak, in die zin een vak apart. Ja. Waarbij er eigenlijk een heleboel vaardigheden eigenlijk allemaal samenkomen. Dat vind ik het bijzondere van muziek. Kun je daar iets over zeggen? Ja, het speciale van muziek vind ik wel als vak zijnde dat je... Het maakt niet uit welk gezin je komt of welke taal je spreekt. Want ik vind dat muziek een wereldtaal is. Of een taal die ze overal begrijpen op de wereld. Want het is iets wat je voelt. En dat vind ik het mooie aan muziek. Ik vind ook dat kinderen... want het is je kan op verschillende... domeinen kun je muziek, want er zit meer in het vak muziek dan alleen maar zingen. En je ziet ook wel dat als je die 5 domeinen dan eens zo aantipt in een les, in een muziekles, zie je ook wel dat heel veel kinderen voelen heel veel voor zang en zingen. En je ziet ook de kinderen die gaan helemaal in het domein van lezen en noteren. Van hoe ziet dan een muziekstuk eruit? Of wat betekent een groot rondje? En wat betekent daarnaast dan een klein rondje? Oh ja, bij het grote rondje mag ik misschien hard muziek maken. Maar bij het kleine rondje doe ik het heel zachtjes. En dan zie je dat ook. Je ziet ook bij bewegen, dat is ook een onderdeel, bewegen op muziek. Zie je ook dat het niet dansen alleen maar is, maar dat je samen iets voelt in muziek. En het heeft een ritme en dat voelen ze en dat leer je ze dan ook. En dan moeten ze op een bepaalde maat iets doen. Dat kan ook een body sound zijn, waarbij je op een bepaald ritme iets doet hier en dan hier bijvoorbeeld slaan of klappen. En dan moeten ze bijvoorbeeld rondlopen in een cirkel en dan komen ze iemand anders tegen en die doet dat dan ook. En dan zie je dat dat ook bewegen is op muziek, maar het is niet echt zo het dansen van op een rijtje staan. Nee. We dansen allemaal hetzelfde nummertje. En krijg je iedereen mee in zo'n klas? Ik kan me voorstellen dat die stoere jongens misschien zoiets hebben van... ik weet niet wat jij van plan bent, juf, maar geluk er verder mee. Hoe doe je dat? Ja, het is misschien een beetje de groepsdruk. Ik weet het niet. Maar als je zelf al heel enthousiast bent, dan vind ik dat ze sowieso al sneller aan je lippen hangen. En dat straal je dan ook uit. En dan vervolgens voelen ze ook wel dat als je niet meedoet in iets, dat je er dan ook een beetje buiten valt. En dat willen ze dan ook helemaal niet. Nee. Dus je ziet dat er in het begin een beetje ongemakkelijkheid is. En dan staan ze een beetje zo. En dan zie je ineens dat ze denken, ik doe het ook mee. Want anders ben ik te laat bij de volgende. Ja. En dan zie je toch, kijk, dat zingen, daar blijven er altijd bij. Die kunnen een beetje zo lippen mee zingen. Maar met muziek maken. En dan vinden ze dat weer fantastisch. Of muziek luisteren. Sommige kinderen die vinden het prachtig om verschillende muziekstijlen te beluisteren. En dan niet alleen maar op wat zingen ze nu, maar ook wat doet het met je. Ja. En dan zie je ook dat ook de grote stoere jongens ook voelen dat een bepaald klassiek nummer heel klein kan zijn en je dan toch raakt. Ja. En dan zeggen ze dat wel met wat andere woorden. Ja. Ze zeggen dan wel een beetje, hier word ik wel een beetje sip van of zo. Of, maar dan denk ik, dat staat dan weer in zo'n contrast met een nummer wat ze misschien thuis graag luisteren of een andere muziekstijl is. Ja. En waarom vind je het zo, of waarom is het eigenlijk zo belangrijk dat kinderen eigenlijk al die 15 domeinen, dat ze daarmee in aanraking komen, dat ze daar wat vaardigheden in ontwikkelen? Wat doet dat met kinderen? Nou, eigenlijk zorgt het natuurlijk heel de tijd voor een soort van verbinding. Hè? Kinderen die
Het is ook trouwens bewezen in onderzoeken dan dat andere leerprestaties ook omhoog gaan. Het is een gevoel van saamhorigheid. Je stemt op elkaar af. Heel anders dan dat je dat in een gesprek doet. Maar ook in muziek kun je op elkaar reageren. Als je in een kanon zingt, dan moet je ook op elkaar wachten. Dan voel je ook wanneer je beurt is. En dat verbindend stuk, dat vind ik het mooiste wat er is. Ja. En ik zie jou nog zitten. Ik weet nog goed, wij kwamen met onze zoon voor het eerst de klas binnen. En jij zat er met een kring met kinderen. En je was dat liedje aan het zingen van 5 herfstblaadjes. Weet je dat nog? Ja, nou, is lang geleden. Maar ken je dat liedje nog? Ja, ik ken het liedje nog, ja. Zou je het willen zingen? Of anders zingen we het samen, kan ook. Hoe ging het ook alweer? 5 herfstblaadjes hangen aan het tak. Hé, denkt de wind, als ik die er eentje pak, dan bolt hij zijn wangen worden rond. Oei, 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 weg vliegt het blaadje en het valt hoepla op de grond. Ja, zo ging het. Oh, was zo leuk. Ik zie hem nog zitten en dan elke keer, er zitten natuurlijk ook cijfers in van 5, 3. Ja, zit het tellen in. Af. Ja, dat gaat het aftellen. En dan zie je elke keer, en dat deed je met een tak. Nou, en ik kan me voorstellen, in de winter dan pak je een tak met sneeuwbolletjes. Weet je kan het alle kanten op. Dus er zit heel veel in... Ja. In muziek en in het samen voelen, de verbinding wat je vertelt. Maar ook in het, als je natuurlijk als kind misschien cognitief niet zo lekker meekomt op school, dan kan het ook voor heel veel ontspanning zorgen. Ja. Heb je daar ervaringen mee? Ja, kinderen ze genieten er altijd heel erg van. Ze kijken er ook ontzettend naar uit. Als ik dan langskom en zeg, het is wel muziekles vandaag. Maar ja, dan zie je inderdaad de kinderen... Kijk, elk kind heeft zijn of haar krachten en talenten. En dan zie je ook kinderen die kunnen... Ik zie ook kinderen erbij zitten die... tuurlijk, want die zijn er ook wel van... maar ik zit even mijn tijd een beetje uit. Maar er zijn kinderen bij die gaan helemaal... Die lijken het te voelen, maar die stralen het ook nog eens uit. En dan denk ik, een kind hoort te genieten. En dat mag ook met muziek zijn of een ander creatief vak. Ja. Maar dat is ook, ik vind dat het ook een leervak is voor mij. En dat is voor mij zelfs misschien wel belangrijker dan de andere vakken. Ja. Maar dat komt omdat ik het natuurlijk heel diep voel. En, Ja, je kan natuurlijk discussiëren over het woord relevante vakken. Hè? Ja. Ik bedoel, want wat relevant is voor de een, is minder relevant voor de ander. En als je natuurlijk zegt, in principe zijn natuurlijk alle vakken relevant voor je ontwikkeling. Ja. Daar zit eigenlijk niet dat het een meer waard is dan het andere. Nee, daar wil je ook een balans in vinden. Tuurlijk. Alleen, als je een vak hebt en je kan er ook nog eens met heel veel passie van genieten, dan is het voor mij een heel belangrijk vak. Maar dat is ook, denk ik, omdat het mij veel gebracht heeft. En dat het veel met mij doet. Ja. En dan kan je dat alleen maar meegeven aan de kinderen van... Voel of proef daar eens van. Voel dat een keer. En sommigen voelen het ook niet en die zullen het ook nooit voelen. En dat geeft ook niet. Ja, en misschien weet je het ook niet. Hè? Nee. Of valt het muntje op een later tijdstip. Of merk je van, ik heb een zaadje geplant... wat weer een ander moment weer naar boven geschoten komt. Dus dat weet je toch nooit. Nee. Hè? Het onderwijs vind ik altijd zo leuk dat je denkt... ik weet niet wat hier gebeurd is vandaag... maar dan hoor je dat bijvoorbeeld een tijdje later... dat je denkt, wacht eens even, ze hebben toch iets opgepikt of meegenomen. Ja. Zullen we even naar les van je kijken die je laatst hebt gegeven? Ja, is heel leuk. Gaan we doen. Eens door, geef dat ding, eens door, geef dat nu, eens door. En niet vergissen hoor, geef dat ding, eens door en geef dat ding. I thought I heard the old man say, today, it's a holiday.
Ja, superleuk. Ja. Ja, Ja. geweldig. Superleuk om te zien hoe enthousiast je dat doet. En echt Ja. met je hele zielenzaligheid lekker Ja. muziek aan het maken bent met die kinderen. Dat je de kinderen meekrijgt. Ja, en je krijgt er ook energie van. ja, dat snap is het, ik. ja, Ja. dat is het ook nog eens. Ja. Superleuk. Zijn er ook dingen waarvan je zegt van nou dat zijn wel eens dingen die ik tegenkom als ik muziekles aan het geven ben, die, waar ik soms een beetje tegenaan loop of wat een uitdaging is of kinderen, of uitdagingen die je bij kinderen tegenkomt? Ja, ik vind wel een beetje dat we hier, Nederland, laat ik het een beetje breed pakken, toch wel muziek... kijk, er zijn landen bij in de wereld waarbij muziek elke dag in huis, waarbij ouders altijd zingen, families bij elkaar komen om te zingen. En dat heb je hier dan niet. Dus ik vind het wel een uitdaging om dan te zorgen dat kinderen er dan hier... dan is het maar door mij, maar dat ze er kennis mee leren. Want dat vind ik wel toch een gemis. Of iets waar ik echt iets aan wil bijdragen... is gewoon dat ik denk, die kinderen moeten het kunnen voelen. Ja. En ze moeten het meer meekrijgen dan we toch hier... Ja. En er zit gewoon heel veel verschil. Hè? Er zijn natuurlijk gezinnen, wat je zegt, van, hè, die groeien op met muziek en zijn met heel zang. muzikaal, en heel muzikaal. ja. En dan is het normaal dat er gestudeerd wordt en gezongen wordt. En je hebt ook kinderen waarbij het of helemaal niet is. Of misschien wel muziek geluisterd wordt, weet je. Dat is natuurlijk ook muziek. Ja. Of waarbij de mensen alleen nog maar steeds onder de douche durven te zingen. Dat is zo. Nou, het heeft ook iets te maken met, volgens mij, zoals ik het beleef, is zingen heeft ook iets te maken met je zelfvertrouwen. Of de manier van hoe je staat. En dat je jezelf durft te laten horen. Ja. Dus zijn dat ook specifieke dingen waar je aandacht aan besteedt in de lessen? Ja, want als kinderen wat timide zijn, dan merk je dat ook meteen aan hun houding. Ja. En dan hoor je dat ook in hun stem terug. Ja. En daar kun je heel veel kleine oefeningetjes mee doen en een beetje spelletjes. Waarbij ze toch daar steeds meer zekerder in worden. En dat zie ik ook gebeuren in het onderwijs. En dat in de klas. En dan zie je ze steeds meer genieten. Want in het begin is dat dan misschien ook een beetje ongemakkelijk. En je ziet ze dan steeds ontspannender zijn. Steeds meer genieten. En dan denk ik, daar is wel wat moois gebeurd. Ja, en ik kan me ook voorstellen, als zo'n kind zo'n succeservaring heeft... van ik kan dit is leuk, ik word er vrolijk van, het doet iets met mij... dat het weer zijn doorwerking heeft op andere gebieden. Ja, toch? Ja, ik had toevallig nog vorige week een ouder gehad. Ik had een liedje gedaan in de klas en dat ging over... uit Artis is een beer ontsnapt. En die ouder die kwam naar me toe en die zei... er zijn wel al 50 beren ontsnapt. Ik kan het niet meer horen. Ik zei, nou, dat vind ik een heel mooi compliment. Ja, want dan heeft ze het al heel vaak gezongen. Ja. Maar het is ook, dat is dan echt een lied voor een middenbouw... waarbij dan ook... er zitten moeilijkere woorden bij... die ook redelijk hoog wel op toon zijn... maar ook wel wat sneller. En ik denk, je moet het ook... in je spraak en zo moet je het ook allemaal kunnen behappen om te zingen. Ja. Maar die ouder zei, nou, ik weet precies wat die beer gehaald heeft. En krentencake. Maar ook woordenschat, hè. En krentencake. Ja. Ja, dat is leuk. Dat heb je dan mee. En dan zeg je, dit is een krentencake. Ja. Dus het is ook heel talig. Ja, toch? Ja. Ja, maar er zit heel veel in muziek. Dus heel veel. Dus weet je, dus ik hoop ook echt dat het meer in het bewustzijn komt van ons onderwijs. Van laten we daar meer aandacht aan gaan besteden. Ja. Hoe doen jullie dat op school? Even heel praktisch gezien qua organisatie. Ben jij dan zeg maar degene die de muzieklessen doet? Of geef jij het weer door aan de leerkrachten? Of ik heb dan 2 jaar geleden dan ook nog een opleiding extra voor gevolgd. Dus het is wel al jaren mijn passie. Maar ik heb dan nog een extra opleiding gevolgd in Vlissingen. Van een jaar, maar waarbij je dan nog verder in de didactiek gaat en verder leert. En dan was er ook een punt bij waar je een coachende rol gaat krijgen. Ja. Dat vind ik wel heel leuk. Want ik kan zelf alle lessen gaan geven. Ja. Maar het is ook wel heel leuk dat ik ook andere leerkrachten er meer vertrouwd mee worden. En dat ze ook daar zelf zekerder in worden. En ook meer handvatten kunnen krijgen. Of kleine tips. En ik zie ook dat mijn collega's het ook echt allemaal superleuk vinden. Ja. Dat snap ik. Ja, dat is ook leuk. Ja, die zitten alsmaar te wachten. Wanneer kom je weer? Want dan leren ze daarvan. Ja. Dan zeggen ze, zo ga ik het doen. Ja.
En dan krijg je zelf ook meer plezier in, Ja. toch? En dan Ja. krijg je daarin als leerkracht ook weer meer zelfvertrouwen, waardoor je dat dan ook weer makkelijker gaat doen. Ja, Ja. daar kan ik me wel iets bij voorstellen. Ja, want praktisch gezien is het, ook met lerarentekort, Ja. is het niet altijd heel handig of haalbaar om mij dan echt uit een groep te halen. Nee. En ik geef ook gewoon echt les. Ja, Dus dan is dat niet altijd haalbaar. ja. Maar er wordt een weg gezocht waardoor ik toch de collega's ook kan bereiken. Ja. Want Ja, het moet wel door kunnen gaan, moet wel toch? doorgegeven worden. Ja, leuk joh. Dus- En vertel eens even over je eigen passie voor muziek. Want je hebt heel lang in een muziekvereniging gezeten. Heel lang. Vertel. Ik heb mijn lintje nog gehaald van 25 jaar muzikant. Oh, echt? Ja, Oh, wat leuk. ja. Nee, het is wel heel jammer, want de muziekvereniging Harmonie Oostburg, die wordt dit jaar echt opgeheven. Oh. Ja, het is echt heel sneu. Ja. En corona heeft ook niet veel goed gedaan. Nee, ja, snap ik. En dan krijg je toch een beetje een klap als vereniging. En dat is super jammer. Het is ook wel weer, ik probeer dan wel weer te bedenken, goh, waar deuren dicht gaan, gaat misschien vast een andere deur weer open. Altijd. Ja. En, want zo werkt dat dan ook. Maar ja, het gaat me ook wel een beetje aan het hart. Ja, Want snap ik ben ik. er als klein kind met mijn ouders Ja. ingerold. Ja. En ik moet er nu, voordat mijn kinderen überhaupt eraan kunnen deelnemen, is het klaar. Ja. Ja. Dus het is heel zonde. Ja, Ja. ja. Ja, en weet je, en dat is wat je zegt, het is altijd heel erg jammer als iets stopt. Ja. Maar ja, weet je wat je zegt, als iets klaar is, wie weet wat er Ja. weer voor iets anders op Ja. je pad daarvoor Ja. in de plek komt. Dus dat weet je ook niet. Als je kijkt naar je toekomst, hè? Zie je jezelf nog tot aan je pensioen voor de klas staan? Of heb je daar wel eens over nagedacht? Of... Ja, ik denk het wel. Ja, je vindt het zo leuk? Ja, nou, ik heb 14 jaar of 15 jaar wel echt kleuters gedaan. En toen dacht ik wel een beetje van, goh, dat is superleuk. Want kleuters zijn zo open en spontaan en heel, puur nog. Ja. En toen dacht ik wel, na 14 jaar dacht ik, goh, ik zou wel eens nog eens een andere groep willen doen. Iets hoger, maar dan ga je ook meer echt op leerstof. Of tenminste, dan kun je op andere dingen weer meer verdiepen. En dus toen ben ik nu naar 3-4 geschoven. En dat vind ik ook superleuk. Combinatiegroep 3-4. Ja. En dat vind ik superleuk. En gewoon de dynamiek, maar gewoon het leren lezen en alles wat daarbij komt kijken. Ja. Vind ik superleuk. Ja, zie ik mezelf dat nog 10 jaren doen? Ja, ik denk het wel. Maar ik sluit niet uit, want vragen heel veel mensen aan mij. Ja, ga je nog ooit terug naar kleuters? Ik zeg nooit. Nee. Want dat is iets wat toch ergens in je hart... Ja, die kleintjes. Zit. Ja. Ja. Ik zie je nog zitten. Het is gewoon, weet je, soms heb je gewoon zo'n moment dat je denkt van, weet je, ze zijn zo puur en zo eerlijk en zo spontaan. Ja. En weet je, ik bedoel, toen ik mijn eerste dag bij de kleuters, toen ik net vers van de pers kwam, daar had er eentje in zijn broek geplast. De andere die had zich verstopt in het verfkastje. En dat was de eerste dag, zeg maar. Dus weet je, en dat is gewoon humor, weet je. Dat maak je mee en er gebeurt van alles. En ze zijn altijd zichzelf. Ja. Dus Ik vind het prachtig. Ja, het is heel, het is een heel bijzondere leeftijd, vind ik. Ja, ik vind het een hele speciale leeftijd. Ja. En dus ga ik daar ooit nog naar terug? Ja, wie weet. Wie weet, ja. Maar blijf ik wel in het onderwijs? Ja, dat denk ik wel. Ja. Ik vind het zo leuk. Ja, je hebt gewoon van die vakidioten zoals wij, die blijven dat gewoon doen, toch? Ja. En dat is goed, hè, want ik bedoel, en een van de redenen waarom ik je ook gevraagd heb, is we hebben natuurlijk zo vaak wat er in het nieuws komt, is vaak zo negatief over het onderwijs. Weet je, we hebben lerarentekort en ziekteverzuim en verloop en mensen die tegen een burn-out aanknallen. En weet je, we maken natuurlijk allemaal wel eens wat mee. Ja. Maar stiekem is het onderwijs eigenlijk ook gewoon ontzettend leuk. Ja, dat is echt zo. En ik voel ook werkdruk en ik voel ook dat de tijden veranderen. Maar ik denk altijd wel gewoon, als je wakker wordt, je gaat nog met plezier naar je werk. En je komt thuis en je komt dan ook nog met een glimlach terug thuis. Dan denk ik wel, dan heb ik echt wel het goede beroep gekozen. Daar hoef ik daar niet aan te twijfelen. Nee, hè? Nee. Nee, en dat is ook goed, weet je. Want ik bedoel, wat je zegt is zo belangrijk om
dat je gewoon elke keer weer opnieuw voelt van... ben ik nog op de goede plek? Ja. Doe ik nog het goede werk? Omring me Ja. nog met de juiste mensen? Ja. Wat kan ik hier nog doen? Toevoegen, leren. Ja. En zolang dat er nog is, ben je gewoon, zit je gewoon helemaal op je plek. Ja. Weet je? En in die zin is het onderwijs natuurlijk ook dynamisch. Weet Ja. je wel wat je zegt? Ja. Ik bedoel, wij draaien natuurlijk al een tijdje mee. We hebben natuurlijk veel dingen zien veranderen. Ja. Wat is daarin voor jou de belangrijkste uitdaging op dit moment? Of verandering die je ziet waarvan je zegt, nou... Nou ja, ik ben wel zo van, een verandering kun je ook omarmen. Het klinkt een beetje zweverig, maar meer van, ik probeer dan te kijken van wat gebeurt of wat speelt er in de maatschappij. En of hoe zijn de kinderen? Ik bedoel, corona was ook wel voor kinderen best had behoorlijke impact. En dan kan je ik denk dan als je daarop anticipeert en je probeert dan een weg te zoeken. En samen met mijn andere collega's, maar een weg zoeken in wat hebben kinderen dan nu nodig? Of waar gaan we dan nu naartoe? Dan denk ik, dan doe je het gewoon met z'n allen op de goede manier. Want dan hoef je nooit later terug te kijken van, hadden we dat anders moeten doen? Ja. Nee, want je beslist het. Altijd op het moment. Ja. En ik denk dan alleen maar, probeer dan gewoon met de verandering mee te gaan. Ja. Het is ook over de digitale wereld. Dan er verandert er wat. Wat doen ze met een computer op school, wat niet. Ja. Ik denk alleen maar even terug naar muziek. Je hebt ook superleuke muziekprogramma's waarbij ze dingen kunnen componeren. En waarbij je dan later denkt, dat wordt een DJ. Of dus dan denk ik, daar zitten ook hele mooie kanten aan. Is ook. En het is ook inderdaad, als je er zelf maar heel bewust van bent van, wat voegt er toe aan het onderwijs? Waar moeten we in mee en waar moeten we niet in mee? Dan is het gewoon... Ja, en dan daar heel kritisch naar kijken. Ja, altijd goed. Nou, volgens mij kunnen we hier nog uren over praten. Ik bedoel, je drukt gewoon bij ons op het knopje onderwijs en dan blijven we nog gewoon uren kletsen. Ja, heel leuk. Maar we moeten helaas afronden, want het programma zit er weer op. Dus ik wil je heel erg hartelijk bedanken. Nou ja, ik vond het ook echt superleuk. Superleuk. Ja. Lieve kijkers, hartstikke bedankt voor het kijken naar deze aflevering van RTV Scheldemondig. Ik zie u heel graag een volgende keer. En nogmaals, Angela, heel erg bedankt voor je mooie verhaal over ook hartstikke bedankt. muziek. Ja, graag gedaan.